Hoe zijn er nou de shit? Lekker geloen. Nou, dekje erop. Dekje. Mag ik zelf kiezen? Ja, die. Die? Nee, deze is zo groot. Past die wel? Dat is wel een goed zin. Oh, verkeerd om. Zo? Beetje meer naar voren. Zo? Nou, maar een beetje. Ik wil dat plukje nog heel even. Zo? Ja, dan kan je direct wel wat naar achteren. Zo? Maar we hebben met de heel langs, dacht ik maar. Oh ja. Van hem ben ik altijd Kijk eens alles. Zullen we even zwiepen pakken? Dit is ik wel leuk. Dit is toch instappen? Ja. Kan je even wennen aan het zaaltje? En aan het hoofdstel. Ja. Ik ga erop rijden. Voor de eerste keer. Toen ben ik best nog wel veel tussen. Moet je ook een rondje dragen? Ja. Kom maar. Sorry. Nou, hij gaat niet inderdaad, dat kan hij niet. Oh ja. Nee, gelukkig niet. Mag je ook wel een keer van op? Nee, doe maar niet. Moet ik dan eens een sweep halen? Nee. Hij is er klaar voor. Nou, wensen je even veel krijgen. Zo voor je horen. Mag wel zeggen
Moet ik dat zeggen? Je mag het ook zelf, wat je zelf leuk vindt. Oh, nou dan bij A afwenden. En dan tussen de B en de E stilstaan. Wauw. En dan weer doorgaan in stap. En dan bij de C naar rechts. Rechts naar de M. En bij de M mag je doorstappen. En dan mag je van de B naar de K. En dan mag je bij K mag je halt houden. Naar voorwaarts in stap. En dan mag je bij de F een gebroken lijn maken. Weet je wat dat is? Bij de F een gebroken lijn. Ja, dat klopt. En dan bij de C een kleine volte. Van de F naar de H. Oh, mag dat wel van jouw mem? Mag dat wel van jouw mem? Wauw.
Goed zo. Hij reageert echt mooi. Ja.